is weer vreemde midje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem. Ik heet Romy, maar de naam is eigenlijk een samensmelting van 2 namen. Ro van Romy en Mi van Michael. Cage. En dat is een verbastering van onze achternamen. Ja, jullie hebben dezelfde achternaam. Zijn jullie familie? Ja, eigenlijk wel, maar dat komt door het huwelijk dat we familie zijn. We zijn verbonden in Dat is een mooie culturele hoofdstad van Europa. Ja. Vanavond gaan we nog gezellig naar een kroegje. Dus als je zin hebt, in Leeuwarden samen. In Ljouwert. In Ljouwert. Ja. Daar zijn we, dus wie weet. Ik kan niet spreekijzer. Spreekijzer. Dit is Rolf. Van spreekijzer. Oh jee. Hallo? Met pompelet, hè? Ja, pompelet. Ja. Eigenlijk vind ik Rolf dat je wel even Fries zou kunnen spreken. Vind je niet? Wil je Fries leren? Ja, graag. Ik bedoel, Haags ken je wel? Haags ken ik wel. En ik weet inmiddels ook wie je bent. Oh jee, hoe ben je erachter gekomen? Even googelen. Even googelen. Hoe heb je dat gezond? Met tafels in zijn nek? Vrouw. En boetebreer. Heeft hij ook Leuk dat jij hier bent, maar Ja, ik ben toch? heel nieuwsgierig. Hoe ben je hier nou gekomen dan? Met de auto. Ik heb de leesbril net bij me, dus ik kan net zien wat voor type over het is. Oh, International Memory, even 60 GB. Ja. Wat mag je nog meer weten? Nee, dat is, ik denk dat het hier op een zitkant zit. Het zit op een zitkant. 12 punt, oh nee, AVCHD MPEG2SD. MPEG-2. Nee, ja, MPEG-2, maar dat is een formaat. Ja, nou ja, ik zo'n cameraatje keertje. Jo, ben ook een filmer. Ja, ik ben van de filmclub. Zo. Wij zijn allebei van de filmclub. Ik ben van de Louter Filmclub, Kleren Kiemen. En we hebben een groot festival. Maar alle bekende en minder bekende filmers uit Friesland en de omkritten. Ja, ze wel koeren, maar er zijn 2 soorten doden en die kerst dan mooi mijn voefje uit elkaar halen en dat vertel ik dan bijvoorbeeld. Oh, dat maakt dan net zeker. Ja, ik was natuurlijk lezen. Ja. Nou, dan heeft de doden die we hier grotendeels hebben. Ja. Dus de houdo en de Turkse tortel. En de houdo die doet altijd, ik houd van koffie. Op de volgens horen. Ja. Dus er zit hout erin. Oké. En de Turkse tortel die roept alleen maar Turkije. Oh, serieus? Ja. Dus als het hier van die beide loeren is, dus dat is hout. En dat is Turkije, dus de Turkse tortel. Nou, oh, dat is maar wat horen. Ja. Qua uiterlijk ben ze dus vrijwel sabot hetzelfde. Nou, als er net een hoop vogeltjes, dan bent wat doden al best moeilijk uit elkaar te houden. Want ze zijn bijna aan dan is dit een mooi foefje. Ja. Nou, that's it. Nou, dat was het dan. Nou, dankjewel. Zo snel zijn we er niet vanaf. Nee, maar ik vind het wel even leuk om jullie even te interviewen. Ik heb wel wat gevonden natuurlijk op internet, maar jullie zijn al een tijdje bezig. 2,5 jaar. 2,5 jaar, maar je hebt dan toch wel aardig wat popfestivals gedaan ook. We hebben al aardig mogen doen inderdaad, ja. Het ging eigenlijk, onze start was met name gewoon heel verrassend. Het sloeg behoorlijk goed aan, ook doordat we ons hadden opgegeven voor best wel wat talentenjachten. En dat zorgde ervoor dat onze naam eigenlijk ineens overal tevoorschijn kwam. En zo goeie naam. Ja, dank je. Bedacht door mijn moeder. En, nou, nee. Jongen, je bent leeg. Ja. Hallo, man. Hallo, nee, er zit niks in die jongen. Nee, maar het derde optreden was ook alweer bij Radio Veronica, dus dat was voor ons ook best wel allemaal heel snel. Maar daardoor hebben we wel meteen heel veel geleerd. En daarna ook gewoon echt best wel heel veel grote optredens mogen doen, waaronder het Bevrijdingsfestival en op de Grote Markt mogen spelen voor duizenden mensen. En op een gegeven moment toen liep het een beetje vast. Door de bassist die vorig jaar tijdens Eurosonic daarna gestopt is. En een paar maanden later, nadat we in Tivoli hadden gestaan in Utrecht, toen heb je ook al gestaan. hebben we ook gestaan. Het is toeval hoor, dit is toeval Ivo. Ja? Dit is toeval. Ik had die net opzocht, ja, deze keer. Nee. Nee, ik had die mist. Ik ben Craig Binnen. Ik hier die les Schenkind in Drachten. En had die mist.
En ik vind die muziek ook griezelig zo leuk. Nee, hier van de gemeente daar. Ja, ik ben daar. Warmasters zie je er mooi, dat is nog je belangrijke bobo's op een rijtje. Nou, wat gezellig, ze zijn er al hier. Wat een feestje. Zeker wel. Ja, maar ik ga die wel mist. Ja, Gert weer direct, ja. Nee. Maar wie het leuk? Dat vind je heel leuk. Ja, dat is absoluut leuk. Maar ik ben wel een dag letter. Dat is een dag te let. Ja, toen wie de burgemeester direct weer. Ah, oké, die heeft 2 keer al je mensen in de hand zien. Ja, en toen heb ik Tjeerd van Beckham van Culturele Hartstedt. Ja. Dus ik ben wel best, maar ja, dat is wie eigen belang. Ja. Hoi. Is het even zelf zeker? Ja, maar ik meen net van, er is nog geen muziek. Nee, maar die man die had wel een stem. Doe je zo dus. We hebben straks eerst de opening. Klik je en dan hebben we 4 minuten. Dat moet lukken, ja? Ja, Zo doen we het toch even. Ja, oké. Blijf staan. Maar het weekend vader door. Bij Noorden